Welkom, lieve luisteraars. Vandaag vertel ik jullie een waar verhaal. Het is het verhaal van een jongen die dacht dat hij nog veel tijd had. Hij was niet arm. Hij had een thuis. Hij had genoeg te eten. Hij had kansen. En toch verloor hij alles. Hij verloor zijn leven niet door pech of een ongeluk. Hij verloor het omdat hij elke dag zijn tijd verspilde. Dit is een verhaal uit het echte leven. Een verhaal over verlies, spijt en gemiste jaren. Dit is de realiteit van miljoenen mensen die vandaag leven zonder te zien wat ze verliezen. Hij verloor zijn leven niet in één keer. Hij verloor het in kleine momenten, in luie uren, in dagen zonder doel. Terwijl anderen werkten, wachtte hij. Terwijl anderen leerden, twijfelde hij. Terwijl anderen veranderden, dacht hij er alleen maar over na. En toen hij eindelijk wakker werd, was er al iets belangrijks in hem verdwenen. Dit verhaal zal jouw kijk op tijd veranderen. Het is emotioneel. Het is eerlijk. En het is ook erg goed om Nederlands mee te leren. Luister dus goed. Ben je klaar? Mijn naam is Alex. Ik verloor mijn leven niet door één grote fout. Ik verloor het omdat ik tijd niet waardeerde. Toen ik 20 was, had ik geen grote problemen. Ik was niet arm, had een dak boven mijn hoofd en genoeg eten. Mijn ouders waren niet rijk, maar ze steunden mij. Mijn leven was niet slecht, maar het voelde leeg. Er ontbrak iets. Ik had geen innerlijk vuur, geen doel. Ik had een mobiel, gebruikte internet en droomde, maar ik miste richting. Ik herinner mij die dagen nog goed. Ik werd elke ochtend om 10 uur wakker, pakte mijn telefoon en scrollde een uur. Daarna stond ik op, at rustig en bleef de hele dag in dezelfde kamer. Ik zei tegen mezelf, vandaag doe ik iets productiefs. Maar dan kwam YouTube en ik opende Instagram. Ik verdwaalde in een wereld die mij 5 minuten motiveerde. Daarna voelde ik mij leeg en moe. 'S avonds zei ik, het is oké, morgen begin ik echt. Maar de volgende dag deed ik precies hetzelfde. Niemand vroeg mij wat ik deed, want ik deed niets fout. Ik had geen problemen, zakte niet voor toetsen en was niet ziek of depressief. Ik leefde gewoon door, maar dit simpele leven brak mij langzaam. Mensen dachten dat het goed ging, maar binnenin mij schreeuwde een stem om een echt leven, om beweging. Maar ik luisterde niet. Afleiding was makkelijker dan mezelf vragen te stellen. Ik besefte niet eens dat ik tijd verspilde. Mijn leven leek normaal. Opstaan, scrollen, eten, relaxen, praten, slapen. Iedereen deed dat ook, maar zij planden hun toekomst, terwijl ik alleen in het nu leefde. Op mijn 21ste kreeg een vriend een baan. Een ander begon bij een start-up. Een derde werd fitness-influencer. Ik dacht, mooi voor hen, ik begin straks ook. Maar eerst wilde ik ontspannen en van het leven genieten. Die fase van rust werd 6 maanden, toen een jaar, uiteindelijk 3 jaar. Elke keer wilde ik iets starten, maar na 10 minuten motivatie zocht ik alweer een uitweg. Ik zei tegen mezelf, het juiste moment is er nog niet. Ik ben niet klaar. Ik heb meer energie en een perfect plan nodig. Dus wachtte ik en wachtte en wachtte. Maar de tijd wachtte niet op mij. Ik was niet lui. Mijn hoofd was altijd vol. Ik dacht de hele dag na, stelde me grote doelen voor en droomde van succes. Ik bedacht wat ik in sollicitatiegesprekken zou zeggen en zag mezelf als succesvol, met geld en respect. Ik wilde mijn ouders helpen, maar niets daarvan was echt. Het bestond alleen in mijn hoofd. Ik handelde niet, bewoog niet en maakte niets af. Ik was verslaafd aan plannen.
verslaafd aan denken en verslaafd aan een betere morgen. Maar het leven beloont doeners, niet dromers, en ik was een dromer in een kleine kamer. Op mijn 24ste kreeg mijn neef promotie, een jeugdvriend kocht auto en een studievriend vertrok naar het buitenland. Zelfs de mensen van wie ik dacht dat ze tijd verspilden, verdienden nu geld en gingen vooruit. En ik? Ik werd nog steeds om 10 uur wakker, scrolde en zat vast. Ik zei nog steeds tegen mezelf, het is niet te laat. Maar ik was niet alleen laat, ik werd onbelangrijk. Mensen vroegen mij niet meer wat ik deed. Ze kenden het antwoord: niets. Elke keer dat ik in de spiegel keek, begon ik mezelf te haten. Niet om mijn uiterlijk, maar omdat ik de waarheid wist. Ik verspilde alles wat ik had. Maar de grootste pijn moest nog komen. Ik was nog niet mislukt, want ik had het nog niet eens geprobeerd. Wat ik niet wist, was dit. Falen komt stil. Het komt als je tijd niet respecteert. Het komt als je niet verschijnt. Het komt als je leeft alsof de klok niets betekent. En het mijne kwam snel. Ik was 28 jaar oud en woonde nog steeds in dezelfde kamer. Ik gebruikte nog steeds dezelfde excuses en vertelde mezelf dat het niet te laat was. Maar diep in mij voelde ik iets. Ik voelde druk, het gewicht van de tijd. Het was niet luid en niet plotseling, maar stil en constant. Elke keer dat ik sociale media opende, werd dit gevoel sterker. Ik zag mensen die jonger waren dan ik. Zij deden meer, waren verder en leefden intenser. Ik had geen baan, geen geld en geen duidelijke rol in het leven. Alleen een oude droom, fotograaf worden. Ik had een mobiel vol apps die mijn aandacht stalen. Ik wilde dat niet toegeven, want dat zou betekenen dat ik 8 jaar had verspild. Dus loog ik verder tegen mezelf. Ik zei tegen mezelf: ik heb alleen meer motivatie nodig. Ik begin volgende maandag. Ik ben anders. Mijn tijd komt nog. En toen kwam er een dag die alles veranderde. Het was een gewone avond. Ik lag op mijn bed en scrolde door korte video's. Ik lachte om dingen zonder betekenis en verspilde weer een uur dat nooit terugkomt. Plots ging mijn telefoon over. Het was een oude vriend, Daniel. We hadden lang niet gesproken en ik had sowieso lang met niemand gesproken. Als je leven niet vooruit gaat, vermijd je mensen wier leven wel beweegt. Ik nam op en probeerde normaal te klinken. Maar zijn stem was anders. Hij klonk enthousiast. Hij zei: ik ga binnenkort trouwen en ik wil dat jij de trouwfoto's maakt. Je hield toch vroeger van fotografie, hè? Ik heb je oude foto's gezien. Je was goed. Heel even glimlachte ik. Eindelijk herinnerde iemand zich mijn droom. Eindelijk geloofde iemand in mij. Maar toen stopte ik van binnen. Ik had mijn camera al 2 jaar niet gebruikt. Ik had niet geoefend en niets nieuws geleerd. Mijn droom bestond alleen nog in mijn hoofd. Mijn handen waren leeg en ik had niets te bieden. Dus loog ik weer. Ik zei: ik doe geen fotografie meer. Ik ben ermee gestopt. Ik doe nu iets anders. Hij antwoordde: oké, geen probleem. Ik vraag wel iemand anders. We zien elkaar op de bruiloft. Het gesprek was voorbij en ik zat daar, staarde naar de muur en stopte met lachen. Het scherm werd zwart en de stilte in mijn kamer was bijna niet te dragen. Dat was het moment waarop ik besefte: de tijd was doorgegaan, maar ik niet. Ik ging op de grond zitten, mijn rug tegen de muur en huilde. Niet door het telefoontje, maar door de waarheid die mij raakte. Voor het eerst zag ik mijn hele leven helder. Alle lege dagen zonder zin en richting kwamen plotseling pijnlijk in mijn gedachten. Alle excuses. Alle ochtenden waarop ik zei: nog 5 minuten.
Alle weken waarin ik mezelf beloofde opnieuw te beginnen. Alle uren die ik verspilde aan YouTube, Netflix, nutteloze video's, chats en gesprekken. Ik was 28. Ik had geen geld, geen baan, geen vaardigheden en geen zelfvertrouwen. Alleen stof. Stof van gebroken dromen en verloren tijd. Die nacht liep ik naar de badkamer en keek in de spiegel. Echt. Ik herkende mezelf niet. Donkere kringen, vermoeide ogen, slappe schouders en een lege blik. Dat was niet de jongen die ooit zei: ik wil de wereld vastleggen met mijn camera. Het was een jongen die zichzelf verraden had. Weet je wat meer pijn doet dan falen? Weten dat je het nooit geprobeerd hebt. Begrijpen dat jij zelf de reden bent waarom het leven stilstond. Dit soort pijn is stil, maar hij vreet je van binnen op. Die nacht kon ik niet slapen. Niet door angst, maar door diepe spijt. Het voelde alsof 8 jaar op mijn borst lag. De volgende ochtend pakte ik mijn oude camera. Ze was stoffig, de accu leeg en de kaart vol oude foto's uit mijn laatste poging. Ik bekeek de foto's en brak opnieuw. Ze waren goed, niet perfect, maar goed. Ik had er iets van kunnen maken. Ik had kunnen leren en oefenen, kunnen falen en beter worden. Maar ik zei steeds weer tegen mezelf: later. En later kwam nooit. Mijn ouders steunden mij nog steeds, maar nu zag ik verdriet in hun ogen. Ze zeiden niets, maar ik voelde het. Ze hadden gehoopt dat ik iets zou worden en ik stelde hen teleur. En ook mezelf. Dat was het moment waarop ik innerlijk brak. Niet lichamelijk, niet financieel, maar emotioneel. Want toen begreep ik, de schade was er al en ik had hem zelf veroorzaakt. Die nacht stond ik voor de spiegel. Ik kon niet meer liegen of me nog verstoppen. Ik kon niemand de schuld geven. Niet mijn ouders, niet school, niet het leven. Ik was zelf schuldig. Ik fluisterde: als ik nu niet begin, sterf ik zo. De volgende ochtend raakte ik mijn telefoon niet aan, scrolde niet, luisterde geen muziek en sprak met niemand. Ik zat gewoon stil. Voor het eerst luisterde ik naar mezelf. Ik zei tegen mezelf: geen leugens meer, geen schijnproductiviteit, geen lege beloften. Ik jaagde niet langer op succes. Ik jaagde op discipline. Ik deed kleine, saaie dingen, elke dag. Ik wilde mijn zelfrespect terugwinnen. Ik maakte een regel. 7 dagen lang, elke dag iets echts doen. Op dag 1 stond ik om 6:30 uur op. Het voelde vreselijk. Mijn lichaam wilde niet en mijn hoofd verzette zich. Toch ging ik zitten met een schrift. Ik schreef 3 vragen op. Wat voel ik? Waar heb ik gisteren tijd verspild? Wat is 1 kleine taak voor vandaag? Die dag ruimde ik mijn kamer op. Niet vanwege vuil, maar vanwege chaos in mij. 'S avonds was ik moe, maar ik voelde weer controle. Op dag 2 keek ik 3 simpele fototutorials. Geen motivatievideo's, alleen leren. Op dag 3 ging ik met mijn oude camera naar buiten. Ze was kapot en de batterij zwak, maar ik maakte 100 foto's van mensen, bloemen en huizen. Het was gênant, maar toen ik de foto's zag, huilde ik opnieuw, want iets in mij leefde nog. Op dag 4 maakte ik een Instagram-pagina. Geen profielfoto, geen info, geen volgers. Ik uploadde 1 foto alleen om discipline te trainen, niet voor likes. Op dagen 5 tot 7 herhaalde ik alles. Opstaan, geen telefoon, schrijven, wandelen, fotograferen, leren, uploaden. Geen succes, geen applaus, maar ik bouwde iets op, stil en langzaam. Niemand klapte, niemand merkte het. Maar ik had geen lawaai nodig, ik had rust nodig. In rust groeit discipline. Ik leerde routines liefhebben.
Water in de ochtend, koude douches, lezen, leren, oefenen. Het was niet spannend, maar het was echt. En voor het eerst in jaren was ik trots op mezelf. Dat betekent niet dat alles makkelijk was. Schuldgevoel bleef, spijt ook. Ik zei tegen mezelf, ja, je bent laat. Ja, je hebt tijd verloren. Maar elke seconde die ik nu weer verspil, is een misdaad tegen mijn toekomstige ik. Dus ging ik door. Ik leerde niet alleen fotografie. Ik leerde ook prijzen vragen, met klanten praten, sneller werken en vertrouwen opbouwen. Alles gratis, zonder excuses. Op mijn 29ste had ik mijn eerste betaalde klant voor een verjaardagsfeest. Ik kreeg weinig geld, maar werkte 10 uur aan de foto's. Toen ik betaald werd, voelde ik me niet rijk, maar weer heel. Ik kocht daarvan een nieuw objectief. Geen feest, geen luxe, alleen een investering. Dat werd mijn regel. Verdienen, investeren, herhalen. Ik was nog niet succesvol, maar ik was begonnen. En dat was alles, want de tijd had veel genomen, maar nu nam ik haar terug. Ik liep nog steeds achter. Achter in leeftijd, achter in geld, achter in succes. Maar voor het eerst stond ik verder dan mijn oude ik. Ik had een camera, al was de lens kapot. Ik had een goedkoop statief, geen auto en geen studio. Volgers had ik ook niet. Maar ik had iets wat ik vroeger nooit had: vaart. Die vaart kwam uit stilte. Niemand klapte, niemand deelde mijn foto's, niemand noemde mij een talent. Ik was een man met een camera en in mij brandde een strijd tegen mijn vroegere ik. Die strijd werd mijn drijfveer. Ik bleef foto's plaatsen. Elke dag 1 beeld, wat er ook gebeurde. Ik keek niet naar likes, wilde niet viraal, gebruikte geen trendmuziek of speciale hashtags. Ik zocht naar echte verbinding. Bij elke foto schreef ik een klein verhaal. Soms was het een probleem, soms een herinnering, soms een lesje. Langzaam zagen mensen mij. Uit 1 reactie werden 10, uit 1 volger werden 50. Toen schreef een vreemde: jouw pagina is anders. Ik kom hier omdat ik iets echts wil voelen. Dat ene bericht betekende meer dan 1000 likes. Ik begreep iets belangrijks. Mensen volgen niet alleen talent, ze volgen waarheid. En voor het eerst leefde ik eerlijk. Op mijn 30ste solliciteerde ik bij een klein reisbureau. Ze zochten iemand voor foto's van reizen, rugzakken, paden, momenten. Ik stuurde mijn foto's, mijn verhaal en alles wat ik had. Ze antwoordden: sorry, we zoeken iemand die jonger is en meer ervaring heeft. Dat deed pijn. Jonger, dacht ik meteen. Ik heb mijn 20er jaren verspild en nu zegt de wereld dat ik te laat ben. Ik zat daar, de camera op mijn schoot en dacht: dit heb je zelf gedaan. Je hebt gewacht en nu is de wereld verder. Maar ik gaf niet op. Ik maakte een nieuwe regel. Afwijzing betekent dat je het probeert. Dus ging ik door. Ik gaf mijn pagina een nieuwe naam. De tijd die je hebt verloren. Ik deelde niet alleen foto's, ik deelde ook stukken van mijn reis. Ik schreef zinnen als: wacht niet tot je klaar bent. Ik heb 10 jaar verspild. Begin slecht, begin bang, maar begin. Ik ben nog niet waar ik wil zijn, maar ik ben ver weg van wie ik vroeger was. Deze foto is niet perfect. Ik ook niet. En dat is oké. Toen gebeurde iets geks. Mensen schreven mij privé. Iemand zei: ik ben 26 en voel me ook verdwaald. Ik dacht dat ik de enige was. Hier is de uitgebreide versie van de tekst met ongeveer 200 extra woorden. Dank je dat je me eraan herinnert dat het niet te laat is. Langzaam werd mijn pagina een kleine gemeenschap. Veel mensen lagen op de grond. Ze wilden weer opstaan en hun leven opnieuw vormen. Ik was niet beroemd, ik was niet rijk,
maar ik was nuttig. Voor het eerst voelde dat genoeg. Op een dag schreef een kleine organisatie voor mentale gezondheid mij. Ze zeiden, wij houden van jouw foto's. Je toont gevoelens. Kun je onze volgende campagne fotograferen? Ik vroeg niet om geld, want invloed was mij belangrijker. Ik wilde niet superprofessioneel klinken. Ik zei gewoon, ja, het is een eer. Dit project veranderde alles voor mij. Het ging niet alleen om mogelijk inkomen, maar vooral om de betekenis die ik vond. Ik fotografeerde mensen die zware tijden hadden overleefd. Depressie, angst en verslaving. Ze hadden pijn gekend, maar ze stonden nog steeds en toonden grote kracht. Ik zag mezelf in hun ogen en zij zagen zichzelf in de mijne. De campagne kwam online en de reactie was overweldigend. Mensen huilden, deelden de foto's en schreven lange teksten erbij. Plots hielp de jongen die 10 jaar verspeeld had andere mensen. Ze voelden zich gezien en begrepen. Toen begreep ik iets belangrijks. Als ik wil groeien, moet ik mijn tijd beschermen als water, iets zeldzaams. Daarom bouwde ik een nieuw systeem voor mezelf. Ik stond om 5:45 op, doucheerde koud en las 20 minuten in boeken, geen schermen. Daarna werkte ik lang zonder telefoon. Ik fotografeerde, bewerkte foto's en leerde tot de middag. In de middag plande ik en stuurde berichten naar klanten. 'S avonds zat ik 30 minuten en schreef in een schrift. Ik ging om 10 uur slapen. Ik werd saai. Geen feestjes, geen scrollen, geen trends en geen afleiding. Alleen werk, gezondheid en groei. Elke dag, steeds opnieuw. Mensen vroegen mij, hoe ben je nu zo gefocust? Ik glimlachte en zei, ik weet hoe het is zonder zin te leven. Daar wil ik niet terug. Hartelijk dank dat je de tijd hebt genomen om naar mijn verhaal te luisteren. Het was een plezier om mijn ervaringen met jou te delen. Ik hoop dat je iets uit mijn woorden meeneemt. Misschien voel je je nu wel gemotiveerd om je eigen leven te sturen. Tijd is kostbaar en elk moment telt. Denk eens na over je eigen dromen en over stappen die je dichterbij kunnen brengen. Heb jij ook wel eens het gevoel gehad dat je tijd verspilde? Welke kleine acties kun je nemen om je doelen te bereiken? Deel je gedachten in de reacties. Vond je dit verhaal mooi? Like dan onze pagina en abonneer je. Jouw feedback is belangrijk en helpt ons om inspirerende verhalen te blijven maken. Laten we samen groeien en leren. Ik hoor graag van je. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende keer.